Er zijn nog 5 kandidaten bij u. Yvette, Petra, Doutje, Jan en Sjoerd. Alle 5 moeten ze nou de strijd met elkaar doen voor een plak in de finale. Maar voordat ze om de slag kennen, vind ik dat het wel tijd is dat we ze eerst even verwennen. Dat ze even lekker ontspannen kunnen, een beetje luidje misschien. Want ja, dan moet ze weer volop aan de gong. Waar gaat naar huis en waar bloot bij huis? Dit is Muze. Goeie. We hebben er zin in. En dat maak ik wel, want stadig gewoon komen we in de beslissende fase te lonen van uw ziektocht naar de beste amateurkeusner van Friesland. Vorige week toonden de kandidaten haar op een topstuk inspireerd werk. Yvette haar romtelijke creatie, Petra haar foto, het schilderij van Jan, Niet thuis uit. Sjoerd zien, draaien deze schilderij, Tevreden? Doutje haar foto, Ronnie zijn schilderij en Jos zijn schilderij, dat gaat over het verlies van zijn vriend. Als moeder aarde de zon langzaam naar de horizon trekt, is er geen weg meer terug. En Jos, jij bent niet door. En Doutje, jij bent wel door. Jos verleerde slag en ik Ronnie en Jan waren naar huis gestuurd. En toen kregen Inge van Harren toch nog een kans. Er is 1 wildcard, dus 1 van je treien die komt toch een ronde verder. En dat is Jan. Jan. En zo wie Jan de laatste van de 5 kandidaten die nog bij is binnen in Muze. Hallo kandidaten. Je moet deze kant op komen, want hier gebeurt het. Kom maar. Nou, hoe is het? Goed? Ja? Ja, best. Kom, je moet lekker zitten gaan. We hebben wat hapjes en wat drankjes. Wij dachten, maar mag je me even verwennen. Dus, je vindt het leuk om uit te doen nog? Ja, zeker. Ja, spannend, leuk. Heel. Oké. Het wordt steeds leuker. Het wordt steeds leuker. Ja. Je bent zelfs ook heel benijd naar de opdracht. Ja. Wat zouden ze nou weer bedacht hebben? Afleidingsmanoeuvre. Ja, viel het zelfs een afleidingsmanoeuvre? Oh, we moeten je op zak graag even niet Cincy zetten. Ja. Oké, dan geniet ik er extra van. Ja. Ik zal de opdracht nog net verklappen. Ik kan al wel zeggen het iets te krijgen maar jezelf en de vrouw om je heen. Als er nou een vorm van kunst is die er volop mee aan de gong is, die je een spiegel voor had, die je nooit denkt door jezelf, dan is dat cabaret. Geen zorg, je hoeft net cabaret te maken. We hebben wel van Jim en daarom heb ik een hapje en een drankje een speciaal optreden. Alleen nog van Jim. Van een cabaretduo wat bekend is van de satirische quiz van Paul de Leeuw. Van het televisieprogramma Rambam. Van Verskate oud-conferences. En vooral van haarzelfs. Ze ben je van Jim. Dus maak een applaus voor Van der Laan en Woe. Buurman, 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 oh buurman. Buurman, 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 oh buurman. Buurman, buurman, mijn buurman, mijn buurman. Die heeft een schutting gebouwd. 7 centimeter over de erfgrens. Buurman, oh buurman. Ik heb een vergunning, dus wat doe ik fout? Het is maar 2 centimeter, dus stel je niet aan, mens. Buurman, buurman, oh buurman. Het is 7 centimeter over de erfgrens. 2 centimeter, wie weet het nou beter? Buurman, als hij hem niet weghaalt, dan sloop ik hem zelf. Buurman, oh buurman. Ik haal hem niet weg, hij haalt hem niet weg. Nee, ik haal hem niet weg, ik haal hem pas weg als zij die boom, die lelijke takkenboom, om zouden hakken. Lelijke boom. Door die lelijke boom zitten wij in de schaduw. Lelijke schaduw. Lelijke boom.
bom. Lelijke, lelijke, lelijke schaduw. Lelijke, lelijke, lelijke bom. Lelijke, lelijke, lelijke schaduw. Lelijke, lelijke, lelijke bom, bom. Maar niet zo lelijk als hun dakkapel. Ik heb een vergunning. Dat zal allemaal wel. Zij zetten hun vuilnis bij ons op de stoep. Ja, want bij hun is het toch al een troep. Buurman, oh buurman. Zij zetten expres hun tv te hard aan. Ja, om hun geruzie dus niet te verstaan. Buurman. Hun lelijke hond kakt bij ons in de tuin. Al onze planten zijn helemaal bruin. Lelijke hond, zei mijn buurman dat nou? Hij heeft het zeker dan over zijn vrouw. Buurman, oh buurman. Buurman, buurman. Buurman, oh buurman. Buurman, buurman. Vroeger, oh vroeger. Toen kwam mijn buurman nog vaak op bezoek. Een borreltje drinken, we hadden het zo goed. Vroeger, ja vroeger. Maar als mijn buurman dat nu nog eens doet, schop ik mijn buurman zo hard dat hij doorbloedt. Buurman, buurman. Schop ik mijn buurman zo hard dat hij doorbloedt. Kom erbij, heren. En dank jullie wel. Een eigen proef. Ja, zo zijn we dan ook. Dank jullie wel. We praten zo even verder. Ik ga eerst de opdracht verstrekken. Sjoerd, misschien kan de heren nemen wat bieren. Willen jullie wat drinken? Ja, dat lijkt me lekker, hè? Wat willen jullie? Nog een beetje water, alsjeblieft. De opdracht is... maak je 2 keustwerken. Het ene is een zelfsportret. En het andere is je blik op de vrouw. Beide werken met een relatie met elkaar hebben. En wat ik zin dat je hem breed binnen. Dat je hem verschillende kwaliteiten hebt. Dus verras de jury. Want de jury stuurt de oren keer 2 terug naar de finale. En het derde finale plak wordt bepaald door een gastjurylid. Een hele zakkundige dame, maar die zullen we de oren keer. Ja, moeilijke opdracht misschien wel. Dus we hebben net verneerd Van der Laan en Woe uitnoegen. Want misschien kun je hem vragen hun hoe ze dat doen. Laat ik dan misschien maar beginnen met de eerste vraag. Want hoe bedenk je nou buurman? Wat bij cabaret vaak al werkt, is dat je dingen combineert. Dus nou ja, als we nou qua muziekstijl een soort Afrikaans-achtige grote klaagzang-sfeer pakken en dat combineren met de schuttingproblemen van de Nederlanders, dan krijg je waarschijnlijk een soort leuk effect. Want dan is je boodschap wordt dan duidelijker. Namelijk, wat doen we moeilijk over zo'n schuttingje? Er is wel iets groters aan de hand. Ja, blik op de wereld is natuurlijk een heel breed thema. Ja, ik weet ook niet in hoeverre dat bij jullie kunstvorm vergelijkbaar is met die van ons. Maar ik denk dat het sowieso altijd begint met een idee binnen deze opdracht wat je ergens van vindt. En dan om te kijken hoe maak je de vertaalslag dat degene die het ziet dat zelf gaat bedenken. In plaats van dat hij het in zijn strot geduwd krijgt. Kom. Van fotograaf Doutje zal het een lastige opdracht worden. Hoe kan zij in je plaatsje haar blik op de vrouw inlitten, maar een foto die ik nog van alles oproepen moet bij de meesten? Ze ziet het, liek als zo vaak, het antwoord in de natuur. Maar ze vindt net het gevoel dat ze ziek het. Nee, want dan mag ik toch wat meer in het dichtere bos wezen, dat ik een oor lichtinval heb. Dus dat is met die kant uit. Dat is ook meer inderdaad het donkere bos in. Is dat nog dwang? Is nog proberen om een nieuwe foto's te maken? Ja, het is nou mooi waar. En... Dat is echt heel tijd het advies van de jury, jongen Doutje. Maak je nieuwe dingen, neem risico's. Maar thuis valt ze toch weer weer om op een foto uit haar bestaande collectie. Nou ja, dat is die. Oh, zo. Dan combineert het en dan denk ik, het kan nog zo donker om die heen wezen. Of dat is door de boske de bjemmen net meer juist. Maar er bloot altijd een lucht. En dat wil ik dan in die ene foto hebben. En eigenlijk wordt zo'n zelfportret meidje, dat is ik een, wist wel, dat is eigenlijk de schittering waar we om kerst vinden in die eigen. Zag ik het uitvoeren? Toen op een gegeven ogenblik denk ik, oh ja, maar dit. Nou, en dan zie ik het meeste licht op. En dan ga ik zien hoe dat wordt. Het licht in die eigen
zei het altijd een heel soort oer wie het best. Ja. Of daar zie ik altijd naar bij oren. Of de eigen zei een heel soort. Ja. Dus in die zin is dat ik het zelfbeeld dan en de blik in de wereld. Zitten jullie dan echt bij elkaar en dan gewoon ideeën hardop opschrijven? Of... Ja, eerst een paar weken ergens wandelen in een soort uitgestorven gebied. Ja. Totdat we wat ideeën hebben en weten waar we het over willen hebben. En dan sluiten we ons op in een repetitieruimte en dan maken we gewoon goede kantoordagen. Een keertje flink op stap gaan, dat wil ik wel helpen. Dat helpt ook, dat helpt ook, ja. Maar jij haalt je inspiratie uit de wijn voornamelijk, of niet? Nee, helemaal niet. Nou, ja, bedankt. Lekker ben jij. Sjoerd had dus al wat bij elkaar skarrelen dat misschien wat over hem zelfs vertelt. Daar had er om te beginnen maar een collage voor maken. Maar het heeft allemaal met mij te maken. Ik heb in dienst gezeten, Ja? bij de marine gevaren. Maar in het leven van Sjoerd draait het vooral om 2 vrouwen. Dit is die vriendin. Klopt. Zijn vriendinnen Helemaal verliefd. Ja. en zijn mem, die in Perilien verstoorn is. Wat wist er? Nou, dit was in 2005. Dat was de laatste vakantie met mijn moeder. Dus Justine huidt net, vaak. Dus die man die wil de belangrijkste in je leven. Ja. Hij is ik zwaar genoeg daar. Het is nou dingetje niet zo van Sjoerd. Ja. Ja, dat had ze wel. Genoeg zorgen. Ja, poeh. Zie je, dat een boek van mijn moeder had ik gemaakt. Ja? Nooit had die? Ja. Ja. Het was nog wel even heel erg emotioneel hoor, om dit te maken. Hier. Mijn moeder was een vis. Ja? Sterrenbeeld. Nou, dat vond ik natuurlijk... Zie? Had hij dit geholpen, dit boek, maar de verwerking? Ja, Dit er maar uitzien? dat denk ik wel. Sommige dingen, ja, dat kan je met mijn moeder kan ik bijvoorbeeld niet meer goed maken. Dat had wel normaal gesproken had het wel gekund. Want Ja. als je wat ouder wordt, hè, in de Ja. puberteit, daarna nog een beetje vervelend. Als je ouder wordt, dan ga je in één keer denken van, oh, dat heeft mijn moeder eigenlijk al 10.000 keer verteld, weet je wel. Maar goed, En wat vertelden ze dan 10.000 keer? nou ja, gewoon echt die moedersdingen. Ja, we hebben altijd gelijk, hè? Ja. Maak je studie af, maak dit af, doe dit, doe dat. Denk na voordat je wat zegt. Ja. En hem dan ik nog hoe gaan in het laatste stuk? Maar haar? Nou jawel, maar ja, ja, we hebben wel heel veel dingen uit kunnen praten nog, maar ja, je wilt toch ook nog altijd wel dingen zeggen die, ja, dat kan niet. Of dat is niet gebeurd gewoon. En, nou ja, op de allerlaatste is je moeder zo ziek dat ze kon niet eens meer huilen en zo, weet je wel. Zie je hoe mooi blauwe ogen mijn moeder had? Ja. Toen ze overleed, straalde die helemaal op. Ja? Ja. Sportief, initiatiefrijk, eigenzinnig, tomeloze energie, actief. Dat was mijn moedertje. Dat bestow ik. Zie, ja, bedankt. Ja, als je een idee hebt, hoe bepaal je dan de vorm? Dat is het allermoeilijkste. Ja. We hebben op de Kleinkunstacademie gezeten. En toen hadden we op een gegeven moment over 3 dagen les van Freek de Jonge. Die ik persoonlijk ontzettend bewonder. En toen mochten we alles aan hem vragen. En toen vroeg iemand dit, precies dit. En toen zei hij ook, dat weet ik niet, dat is het allermoeilijkste. Maar er zijn natuurlijk wel, kijk, iets gaat te wringen. En meestal ontstaat er wel iets uit. Het is eigenlijk wat je wil zeggen. En dan een vorm zoeken die daar misschien wel haaks op staat. Zodat je het conflict wat ontstaat, dat je naar buiten komt. Misschien is dat iets. Een conflict, dat is net echt wat Yvette ziekert. Ze is thuis onder slag gingen met een zelfsportret. En dat was een meidje van houten blokken. Ik kwam er eigenlijk al heel snel uit dat het thema van mij eigenlijk wel Boatersgod is. Omdat ik dan nog wel vaak ontbadje ben en ik wel een beetje soms wat kinderlijk. Wij zijn wel echt een hele familie die altijd enorm vol met speeltjes die en zingen, jongen en eigenlijk altijd daarmee aan de gang. Creatieve dingen maken, maar ik heel prutte badje. Eigenlijk altijd badje. Dus ik denk dat ook daar wat mij. Het past gewoon heel goed bij mij en het is wel mooi materiaal. Maar
Ja, ik kwam er al heel snel achter dat het al zo stief materiaal is. Dat het heel moeilijk is om daar iets mee te doen. Toen kwam ik op blokken uit, bennenblokken. Dit is wel wat je dan vertellen was hoe die zelf. Dat is behartelijk best. Ja, en dat mijn karakter wel wat, soms wel wat chaotisch is. En dat makkelijk op uitkwam. En ja, dat ben gewoon verschillende karaktereigenschappen. Voor het meidje van haar wraadbeeld kan hij vet mooi gebruik maken van de industriële naaimachines op haar bedrijf. Die naaimachine gaat erom, maar dat hoop ik net. Hier komt nog een stokje op. Ja. Dat is een draaikist. Wat ik ken wel is van... pist eigenlijk maar heel iets vergeleken. Als ik hier al je speelden in dag of dit is een stipjes. Al die mensen en in wezen best maar nou heel iets stipje op die hele aarde. Het stelt al je net zoveel voor. Het leven is een speeltje. Daar ben ik altijd wel van. Nou ja, het stelt eigenlijk maar net zoveel voor. Je kan al je wel druk maken, maar ik bedoel, niet eens naar het boetelon en zus het al je weer oors. En ach, het is al je maar zo betrekkelijk. Ja. Schön, dat binnen dan eigenlijk in wezen, maar ik weet niet dat dat druk wordt, ja. Ik vind het zelf wel leuk, een beetje. Dit is natuurlijk al je boadje, hè. Nou, en dan kom je hier al je. Dit ben dan in wezen de mensen in de wereld. En dan ben ik zelf ergens hier, een heel iets speldenknopje. Maar dat is ook wel een mooi gegeven. Ik viel me toch altijd heel vaak een mier op deze planeet, wist je toch? Daar komt het een beetje bij. Aan de eind van muziek kunnen Jo mij bepalen wat die expositie wint in het Fries Museum. En wat voor een nijwerk het Fries Museum onkeepje zal met hulp van de Bank Giro Loterij. Het videokunstwerk, het Oranje Koelke project of het Grutte schilderij. Zoek ervoor op muze.friesmuseum.nl. Jan is druk als de mieren, dus in zijn werkhok. Nee, ik ben bezig. Wij komen op het Loemertor. Ja, ik ben met een zaalportret bezig. Prachtig. Dit Mottenburg. Dit is de oude 60-jarige. Die ik nooit dacht dat ik ooit een keer op mijn 60ste jaar leven ooit een keer een portret van mezelf maken zou. Nee, is nice. En gigantische uitdaging. Nou ja, dan is het ongeveer zo'n centimeter, ja, pupil op pupil. Jan pakt zijn werk serieus op. Hij had zijn hele holle opmeten met alle verhoudings en afstanden. Een mal, een voorbeeld, is er net. Want zijn eigen gezicht, dat hij er nog nooit jetter maken. Die snor begint wel aardig te komen en die neus, ja, hij is wat dikker dan normaal. Maar ja, ik heb het met over oren, dus gewoon, dus 1 op 1. En dat is het dan. En probeer ik dat benaderen. Zo, als het klaar is, kan je een stukje waaihellen. Maar ik probeer je de structuur erop te krijgen. Boetseren met de last aan. Ja, ik heb vechten handen met noors. Zo op een barige kop. Helemaal omheen. Dus ik heb hem weer geamputeerd en weer op Nijmaatje. Ja, bij elke sculptuur heb ik een gevecht. Ja? Ja. Dus als ik mijn C-jaar, ik heb me niks schelen op wat het is. Er komt een bepaalde dingen erin sfeers en dan was weer rustig gekomen. En dan weer nee. Ik vind me soms gek als
als een sherrykogel. Op dit moment filmt nog als een sherrykogel. Andere is iets geworden en dan beheersen. En zo weer, want er moet niks fout gaan. Dit is eenmalig, dit is unica. Zelf vind ik het heel moeilijk dat je echt letterlijk een zelfportret doet, want dan mat hij dus liedje. Goeie vraag. Ja, hoe moet ik dat alles bedenken? Ik zou dat bedenken wat ik van mezelf bedenken kan. Iets moois, nou, als ik een hele oor object heb, nou, dat is een zelfportret van mij. Het is wel confronterend. En waar zit dat confronterende in? Wat kom je dan zien? Nou, ergens was het van diezelfde, dit heb ik nooit eerder gedaan van mijn leven. Iets uit diezelfde waar van, nou, maatje een afdeling, een kopie van diezelfs. Ik weet het helemaal, als je net met binnen kijkt, op mijn sjerkhout zetten, dat is jouw noos. Ja, zo weer. Sjoerd, is toch nog vragen? Nee. Nee? Nee. Petra. Sorry. Nee, jouw vraag is eigenlijk dat het heel moeilijk is. Nou, dat is geen vraag. Dat is een constatering. Ja. Nou, het is dat het inderdaad gewoon enorm breed is. Ja. Ik denk, ik heb heel veel visies op de wereld misschien wel, in plaats van maar één. Ja. Of je vindt heel veel dingen. Dus ik denk, ja, je moet inderdaad volgens mij heel snel gaan kiezen. Ja. 5 dingen opschrijven en dan paf, 4 weghakken. En niet te veel willen vertellen, denk ik ook. Tenminste, dat is wat wij altijd moeten doen. Je hebt vaak over één onderwerp al 27 ideeën. En als je die er allemaal probeert in te stoppen, dan wordt het zulke vage... Maar juist dat kiezen, dat slag het Petra net. Ze is zwier om het nijtinkerslijn hoe wat ze nou precies is en wat ze vertellen wil. Maar al die gedachten brengen haar slim om twijfel in. Om het wankelen zelfs. Nee, ik weet ineens zelf niet eens meer wie ik ben. Maar wist dat OS wel? Of is het, want het is net de eerste keer dat Sterren Nightings neem ik om. Nee, maar wel nu heel bewust. Dat ik ineens dacht, oh ja, als je een portret gaat maken van jezelf, dan moet je wel eerst weten wie je dan bent. Tenminste, als je het wil laten zien, los van, dit is mijn gezicht. Ja. Ja. Nou. Maar door eens een poging, waar bist? Ja, dat weet ik echt net. Ja, ik ken die type dingen van ik ben rustig of ik ben dit of ik ben dat. Maar ik wil eigenlijk nog een stap verder. Maar wat doet dat met jou? Viel je nou kwetsbaar of viel je onzeker? Heel of, kwetsbaar. Verschrikkelijk. Ja. Ja, ik probeer dat ook niet te veel de bovenhand te laten voeren. Dat ik denk, ja, dat is nu even zo. Ik kom er wel weer uit. Hoop ik. Maar mat je als kunstenaar juist net heel kwetsbaar wezen kennen? Ja, tijdens het proces wel. Maar ik weet niet of het uiteindelijke resultaat ook altijd zo kwetsbaar moet zijn. Maar is het net de mooiste kunst dat je dan helemaal bij de kunstenaar naar binnen zien kan? Terugzien of haar werk? Ja. Ja. Maar liever niet bij mij. Nee, maar vies het eng dat meisje het daarnaast naar je en dat ze dan weten, oh, dat is die Petra die... Ja. Dan doen we nog één keer even lekker genieten en ontspannen. Ja? Je hebt het wel verzinnen. Geniet ervan. Van Haneboe. Zaten net aan tafel toen de bel ging op een dag. Ik was nog maar een kind van amper 7. Voor de deur daar stond een dame met een jochie op haar arm, dat mij zo graag een handje wilde geven. Dat jochie, dat was ik, wij waren nieuw daar in de straat. Ik zat me hele dagen te vervelen. Tot moeder zei, we gaan eens kijken aan de overkant, of dat jongetje misschien met je wil spelen. Vanaf die mooie dag zijn wij een onafscheidelijk paar. De allerbeste vrienden van elkaar. Samen lekker knikkeren, samen naar het strand.
Stiekem samen fikkie stoken van een oude krant. Samen ons verkleden, ik ridder, ik als spook. Als ik over de sloot sprong, moest ik natuurlijk ook er van de heuvel naar beneden sleeën. Maar altijd met z'n tweeën. De middelbare schooltijd was in één woord best heel leuk. Ik mocht al op mijn 13e een scooter, sigaretten stelen en 's avonds hangen op het plein. Stiekem porno kijken op jouw pa's computer. De jaren die verstreken, maar we bleven jaar na jaar de allerbeste vrienden van elkaar. Samen het café in, een jointje allebei. En samen weer belanden in een vechtpartij. Samen geld verdienen met handelen in kook. Als ik een pil ging poppen, moest ik natuurlijk ook tot verstronken weer naar huis toe reden. Maar altijd met z'n tweeën. En jaren later samen met een meisje van amper 16 jaar. Maar met wat mooie praatjes speelden we het klaar. Altijd eerlijk delen, we sloten een verbond. Als ik in haar poesje zat, dan mocht ik in haar mond. We hebben heel wat meisjes voor het eerst gevreden. Maar altijd met z'n tweeën. Samen in het vastgoed, met geld dat was gepikt. Samen liquideren, als er werd gekalikt. Samen in de mensensmokkel, zeecontainers vol. Samen in de vrouwenhandel, daar hadden we een lol. Al die Oostblokmeisjes voor veel te weinig geld. En als ze gingen piepen, gebruikten we geweld. Ach, al die malle dingen die we deden. Maar altijd met z'n tweeën. Over het weekend wordt het spannend, want dan weten we waar te terugkeren naar de finale. Dit wie muze. Met z'n tweeën. Altijd. Met z'n tweeën. Samen met z'n tweeën voor altijd. Dankjewel. Veel succes. Zet hem op, hè.